Wat doen die met hoezen en zo? Ja. Dan kunnen ze in alle stijlen in elkaar bouwen. En dan hebben ze dan afmaken, dan hoef je geen belasting te betalen. precies. Dan hebben ze een frietkot en dan hebben ze weer een woonhuis en dan hebben ze een aeroshop met lettertype van de Intertoys. En dan hebben ze een vuurwerkverkoper en dan hebben ze weer een flatgebouw. En er staat een broodmachine in en autogarage. Allemaal goed neven elkaar. Why? Ja, dat trek ik gewoon niet. Dat kan En misschien dat moest de kip kan ze halen en vlees en alles kan ze over de machine trekken. Als er iemand, ik vind de Belgische mensen overigens hartstikke leuke mensen. Super. Dat wil ik echt even benadrukken. Dat klopt. Ik vind het superleuke mensen. Ja. Maar Wel de Vlamingen. Ja. Ja. De Walen, daar kan ze niet mee Walen. communiceren. Dat is Ja, lastig. Die verstoren ze ook niet. Dus Doe we al volgens mij. Nee, ik vind het superleuke mensen, maar de chaos wat er altijd is, dat zou ik heel slecht trekken. Afvalluisteren als u het Belgisch hebben, kent je uitleggen wie zo het zijn chaos is. Ben je we snappen super het aardig. Dan mogen we in deze aflevering komen. Nee, niet deze aflevering, maar in deze show. En dan mogen we er zo liggen. Zet er even een DM en dan... zet er in een DM en dan Ja. laten we het de volgende keer hij weten in de aflevering. Ja, dat is niet een antwoord.